hotel or other places in your house? Or is it for a Christian only the bedroom? Is het alleen, dus Marceline heeft een vraag van, is het alleen op jouw huwelijksbed, zeg maar, dat je mag slapen met elkaar? Of zijn er andere plekken in huis dat je met elkaar mag samenkomen? If I understand you, which I'm trying to, Ik probeer jou te begrijpen. you are saying like if you travel, Als je reist, bedoel je? and as a Christian that you can't, is it permissible to sleep in that bed in that hotel room? Give out. Can you be a little specific? No, we were discussing. Okay. And so we said, okay, maybe you can in other rooms except your bedroom. So maybe zolder. Yeah. Woonkamer. Ja. Okay. Yeah. The couch. Okay. Yes. That is the question. All right. I don't know. Do you want to ask a question or you want to? We were together. Oh, all right. Okay. All right. Give out the microphone. We were together yesterday, and I told Marceline, if your house is blessed, why not do it all over your house? That's why she was asking if it's okay if we can do it all over your house. But I wasn't saying like outside, in the lift, in a hotel, in car. I was saying all over your house. Why not? Okay. You see, marriage is very important. Huwelijk is heel belangrijk. It is important to God so much that whatsoever you do, Het is heel belangrijk voor God dat wat je ook doet daarin, it's not really much of a problem. het is niet echt een probleem. Let's quickly open to Hebrews chapter 13. Laten we gaan naar Hebreeërs 13. Hebreeërs 13. We are looking at verse 4. Wij kijken naar vers 4. Marriage is honorable in all. Now, the Bible here says that marriage is honorable. De Bijbel die zegt hier dat het huwelijk een ere is. Did it say in some or in all? Zegt hij in alles of in sommige? It says that marriage is honorable in all. Het huwelijk laat het bij allen in ere zijn. And the bed undefiled. En het huwelijksbed onbevlekt. But whoremongers and adulterers God will judge. Want ontuchtplegers en overspelers zal God oordelen. Now, this place has given us the tickets. Dus deze plek hier die geeft ons de tickets. Has given a husband and a wife the tickets. Die geeft de man en de vrouw zeg maar de ticket, de mogelijkheid. The approval. De mogelijkheid. To do anything they do. Om alles te doen wat ze doen. That the bed is going to remain undefiled. Dat het bed gewoon onbevlekt blijft. In that case, in dat geval, when God used the bed here, waar God het bed heeft gebruikt hier, it means He looks at when couple want to come together, they use bed. Het is zeg maar een soort symbool wanneer de huwelijkspartners bij elkaar willen komen. So, in this case, dus in dit geval, if the bed is undefiled, als het huwelijksbed onbevlekt is, the couch is also undefiled. dan is de bank ook onbevlekt. The bathroom is also undefiled. Dan is de badkamer ook onbevlekt. The kitchen is also undefiled. Dan is de keuken ook onbevlekt. Everywhere is what? Overal is onbevlekt. Meer niet. Meer niet. And also Leslie. If you look at it, Als je er naar kijkt, in that verse 4, in dat vers 4, he said marriage is honorable. die zegt dat het huwelijk een eer is. Oh. People, you don't know how God looks at marriage. U weet niet hoe God kijkt naar huwelijk. Whosoever findeth a wife findeth a good thing.
die een vrouw vindt, heeft een goed iets gevonden. and obtained favor from God. En die krijgt dan gunst van God. Let me, you know why we do what we do? Weet je waarom we doen wat we doen? It's because Satan has wired us wrongly. Is omdat Satan ons hele verstand heeft verkeerd ingelicht. Zeg maar. Marriage to God is so powerful. Het huwelijk tot God is zo krachtig. It was instituted before the law. Het is gezet daar voor de wet. It was instituted before any other thing that God said, let there be this, let there be that. God has instituted marriage. God die heeft het huwelijk zeg maar gemaakt. And he sees into it En hij kijkt daar naartoe. our relationship between us and Christ. En hij ziet het als de relatie tussen ons en Christus. When Jesus is alone with the Father, Wanneer Jezus alleen is met de Vader. he loved the Father so much. Hij houdt zoveel van de Vader. And the Father loves him so much. En de Vader die houdt ook zoveel van hem. And that's why God said, you know why? Let us expand this relationship. En daarom zei God van laten wij deze relatie zeg maar breder maken. In chapter 17, Jesus says, the way I was with you in the beginning. De manier hoe ik met u was in het begin. And how I shared your glory in the beginning. En hoe ik de glorie heb gedeeld in het So begin. there was this intimacy between Christ and the Father. Dus er was deze intimiteit tussen Christus en de Vader. So God to have more broadened and more family. Zo om meer familie te hebben. He decided to say, you know what, Jesus, I am going to multiply you. Ik ga je meer maken, zeg maar. Now, what did he do? En wat heeft hij gedaan? He got Adam Hij heeft dan Adam gemaakt. and he got Eve. En hij heeft Eva If gemaakt. you read in the scripture, Als u leest in het woord, God was coming every evening God die kwam elke avond to talk with Adam, om met Adam te praten. and they will walk in that garden of Eden. En zij wandelen daar in die hof van Eden. That was relationship. Dat was relatie. And God says, En God zei, so that Adam will get the best, zodat Adam het beste zou krijgen. let me create Eve. Laat mij Eva nou maken. So marriage is like when you look at Jesus, Dus huwelijk is als je naar Jezus kijkt. he is the husband. Hij is de man. And the church is the wife. En de kerk is de vrouw. If you want to understand marriage more, we don't have time now. We'll go further to Ephesians chapter 6. Als je het huwelijk nog meer wilt Sorry, bekijken, chapter 5. dan ga je naar Efesiërs hoofdstuk 5. In chapter 5, you will hear more about what God sees about marriage. In hoofdstuk 5 van Efesiërs zie je nog meer wat God ziet over huwelijk. In other words, Met andere woorden, marriage is a miniature heaven. huwelijk is een miniatuur van hemel. What God looks at marriage, Hoe God kijkt naar huwelijk. He sees the pattern of heaven. Hij ziet het patroon van hemel. He sees the typography of Jesus. Hij ziet The typology of Jesus. Hij ziet de typografie van Jezus. And the church. En de kerk. Marriage is about romance. Huwelijk die gaat over romans. That's why Jesus is the powerful lover in Solomon. I mean, the Song of Solomon. Daarom is Jezus zeg maar de liefdehebber in Hooglied. If you read the Song of Solomon, Als je dat boek leest, you begin to think, is this recorded in the Bible? dan zeg je van, staat dit in de Bijbel? Even you yourself want to be ashamed to read it out. Zelfs jij bent een beetje, je gaat je schamen om het op te lezen. Because of the love affair that is in that place. Vanwege van die liefderelatie dat daarin He besproken wordt. even says, my lover has a sweet mouth. I would like to kiss her. I would like to touch this place and touch that place. Everything was no boundary in Songs of Solomon. Er is gewoon geen grens daar. Die praat over alles. Dat hij een kus wil geven en er hier aanraken en daar aanraken. And I think in chapter 2 there was explaining about Lily of the Valley, and that is Jesus, the rose of Sharon. That was Jesus. He brought me in under his banquet, and his umbrella is love.
zijn paraplu, zeg maar, is liefde. So when you read that, you see what marriage is all about. Dus als je dat leest, dan ga je begrijpen wat huwelijk allemaal betekent. Therefore shall a man leave his father and leave his mother, and shall cleave unto his wife, and they two shall be 12. For God, 1 plus 1 is 1. It's only me and you who say 1 plus 1 is 2. And that's why the marriage is in trouble, because everybody says, it is me, it is me. The husband says, I am alone. The wife says, I'm alone. But we make ourselves 2, but God makes us 1. Voor God is 1 plus 1, 1. Wij maken onszelf 2. Maar voor God is het gewoon 1. So when those two people see their nakedness every day, God has no problem. Als die twee mensen dus samenkomen en hun naaktheid zien, God heeft daar geen probleem They mee. decide to do anything on that place, and which happens. That's why whenever you enter, anywhere you enter in the room, in the place you go, you say, peace, be in this house. Je zegt, vrede, wees in dit huis. Because in that couch, you're going to see that who knows what has happened there before you came here. Omdat dan, wat is er gebeurd op die bank, zeg maar, waar je binnenkomt. Dus daarom, als je binnenkomt, zeg je altijd vrede. So, but the bottom line is this. Dus het punt is, 1 Corinthians 10:31 says, when we do everything, 1 Corinthians 10:31 die zegt, wanneer wij alles we doen, must do it in the glory of God. moeten wij het doen in de glorie van de Heer. When you say because we are married, Wanneer je zegt vanwege dat wij getrouwd zijn, then you do it the way of the people of the world. en je doet het op de manier hoe de mensen in de wereld dat doen, That kind of passion which they have, die soort passie dat ze the hebben, satanic and worldly passion, die satanische en wereldse passie, no control, geen controle, no discipline, geen discipline, no time to pray, geen tijd om te bidden, no time to read the Bible. geen tijd om de Bijbel te lezen. You are crossing the line. Dan ga je in de verkeerde area. Christian lifestyle is moderation. Christelijke levensstijl, die is moderatie, gewoon rustig aan. Sister Micheline, are you listening? That boy is distracting you. Pay good attention. Very soon you will enter into this bedroom I'm talking about. So pay attention. Heb aandacht. Heel snel moet jij in deze kamer komen. Noah, sit straight, or you'll be on your own now. Do normal. Because we are married did not give us did not give us all these certificates, if you permit me. Huwelijk die heeft ons niet al deze certificaat gegeven. To do everything with our body. Om alles te doen met ons lichaam. Our body is the temple of the Holy Spirit. Omdat ons lichaam is de tempel van de Heilige Geest. Let me tell you something. Laat me u iets vertellen. Because of the presence of angels. Vanwege de tegenwoordigheid van engelen. The angels are so holy and pure. De engelen zijn zo heilig en puur. When you have relationship, and you know what I'm saying now, you have intercourse with your wife or your partner, your husband. Wanneer je your wife. samenkomt, intimiteit hebt met je man en vrouw. The angel of the Lord has no problem. De engel van de Heer die heeft daar geen probleem mee. He's standing there. Hij staat daar. He's protecting you. Hij beschermt jou. But there is a way you will have the same intercourse. Maar er is een manier dat je dezelfde intimiteit kan hebben. Very wildly. Heel erg wild. Very worldly. Heel erg werelds. Very beastly. Echt op een beestachtige manier. Beast. Beestachtige manier. Like a dog. Zoals een hond. He will depart from your home. Dan zal die engel weggaan van uw huis. That relationship is not glorifying God. Dat relatie die verheerlijkt God niet. Marriage is honorable in all. Huwelijk die is eerbaar in But alles. there is something that we know, that Satan also has his own children. Maar er is iets dat we weten, Satan die heeft ook zijn eigen kinderen. And his children are those pornostars you see. Ja, die kinderen die zijn de pornostars die we zien. They don't do that thing knowing that God cannot approve this style. God cannot approve that style. God die kan bepaalde stijlen van het samenkomen niet appreciëren. They are defiling their home. Ze bevlekken zo hun huis. When a woman takes that thing and puts it where it should not be put. Wanneer een vrouw dat ding pakt en ergens zet waar het niet moet Whether zijn. you are married or not. Als je getrouwd bent of niet. God will deal with you. Dan zal God met je dealen. There is only one place He made and approved that place to be there. Er is alleen maar één plek dat Hij heeft toegestemd om dat ding daar te That's zetten. why Christians they say, "It's my body, it's my body, it's
body, it's my husband, and the devil will be clapping for them. Daarom zeggen sommige christenen, het is mijn lichaam, het is mijn lichaam. En ja, de duivel die klapt voor hun. They put that thing in their mouth. Ze zetten dat ding in hun mond. They cannot exercise authority against Satan. And yet, why is Satan not backing up? Because your mouth is defiled. Je mond is gewoon bevlekt. En dan, de Satan die staat daar. En die staat daar met jou. Because you use what God gave as a gift to some place and put it in the wrong place. Want je hebt iets gebruikt dat daar niet moet zijn. En hebt het in een verkeerde plek You say gezet. you don't know why your room is smelling of a strange smell. Je zegt, je weet niet waarom je kamer zo'n beetje een rare You don't know kleur why heeft. you have nightmare. Je weet niet waarom je nachtmerries hebt. Doing that thing behind is the work of Abaddon. Dat ding doen in het achterste, dat is gewoon een werk van And Abaddon. Abaddon is a stinking demon. En Abaddon, die is een stinkende demon. He will come there. Hij komt daar. He has the right. Hij heeft het recht. Because you are doing it in an ungodly, unhonorable way. Want je doet het op een ongoddelijke manier. What is a Christian life? Wat is een christelijk leven? That will be done. Zijn wil zal gedaan worden. And it is the will of God. En het is het wil van God. If you people are so passionate, Als je zoveel passie hebt, you do it up there, dan ga je boven doen. you run down and do it there, Je gaat naar beneden en je doet het. and you are doing it here, En je doet het hier. that's lust of the flesh. Dat is de lust van het vlees. No matter how you call it. Het maakt niet uit hoe je het noemt. I'm not saying that you shouldn't do it there, Ik zeg niet dat je het niet but daar that's moet doen. a way you want to do it like the people of the world. Maar er is een manier hoe je het kan doen zoals de mensen van de wereld. That the angel of the Lord is like this. Dat de engelen van de Heer die zullen zo zijn. Who will protect you then? Wie zal je dan beschermen? And the Holy Spirit is grieved. En de Heilige Geest die is dan helemaal And God is bedroefd. not honored. En de God is niet geëerd. A Christian, we are different even in our marriage, Een christen die is anders, zelfs in ons huwelijk. our discussion, Onze discussie. our romances, Onze manier van what romance. we discuss. Wat we praten. And we ought to know that God is involved. En wij moeten weten dat God bij betrokken is. But look at what the Bible says in the same passage. Maar kijk wat God zegt in hetzelfde vers. But whoremongers and adulterers, God will. Want ontuchtplegers en overspelers zal God oordelen. Don't take that place just for nothing. Neem het niet zoals of het niks is. That is one place God used the word God will judge. Dat is een plek waar God heeft gezegd, God zal oordelen. When you are there with anybody, make sure that is not your boyfriend. Wanneer je daar bent, wees er zeker van dat het niet jouw vriendje That is. is not your girlfriend. Dat het niet jouw vriendinnetje is. God will judge every relationship you do using your body, and yet you are not married. God die zal elke relatie dat je hebt, die zal die oordelen. Who are the whoremongers? Wie zijn de ontuchtspelers? They are the fornicators. Wie zijn de hoererij? They are the adulterers. Dat zijn degenen die overspel plegen. That is not the plan of God Dat is niet het plan van God. for man and woman. Voor man en vrouw. Marriage is honorable. Huwelijk is eerbaar. Don't give your body to somebody who you are not married to. Geef je lichaam niet tot iemand waar je niet mee getrouwd bent. Judgment will come. Oordeel die zal komen. But you say, well, I thank God. Maar je zegt, oké, ik dank God. I'm not a whore. Ik ben geen hoer. I am single. Ik ben alleenstaand. I don't have a boyfriend. Ik heb geen vriendje. And you touch yourself. En je raakt jezelf aan. God will judge you. God die zal jou It is oordelen. called masturbation. Dat wordt genaamd masturbatie. Masturbation involves demons. It is the work of demons. Masturberen is gewoon het werk van demonen. Once you do that, you are doing it with demons. I don't care what you think, they are doing it with you. Eenmaal dat je dat doet, het is gewoon, je bent gewoon bezig met demonen. Zij doen het met jou. I repeat, Ik herhaal. it involves them there. Het betrekt hun daar. That is what comes from hell. Dat is wat komt van de hel. That is how demons destroy people. Dat is hoe demonen mensen verwoesten. You are having immorality with marine, and you are having immorality with every siren and sapellion and reptilian, every form and shape of evil spirits. Je hebt immoraliteit met elke vorm van demonische geesten. And you will be judged. En je zal beoordeeld worden. May that not be your portion.
dat jouw deel niet zal zijn. The grace of God is greater than that. De genade van God is groter dan dat. Get your body crucified. Zet je lichaam tot kruisiging. That is what the Holy Spirit calls temperance. Dat is wat de Heilige Geest noemt, I'm going to show you the crown you get for that. Ik ga u laten zien welke krans u daarvoor It's krijgt. incorruptible crown. Dat is gewoon de krans van... The crown. de krans van... Ja, Incorruptible. That is, you cannot destroy it. de krans van onvergankelijkheid. That crown is given for people with self-control. Die krans wordt gegeven voor mensen met zelfbeheersing. It is for temperate people. Mensen met een zelfbeheersing. People who can control their appetites. Mensen die hun eetbehoeften kunnen controleren. People who can control their indulgence. Mensen die hun manier van doen kunnen beheersen. People who can control their tongue. Mensen die hun tong kunnen controleren. People who can control their eyes. Mensen die hun ogen kunnen controleren. Oh, Job says, I have made covenant with my eye. Why then shall I look on a maid? Job chapter 31 verse 1. Job 31 vers 1. For those who make contract or make covenant with their eye, that That they is for- will not look on immorality. They will never watch pornography. They will never watch anything that will bring dust and bring corruption into their soul. These are for the people for that crown. De mensen die voor die kroon gaan, dat zijn mensen die hun ogen zeg maar hebben gegeven aan de Heer. Ze zullen nooit kijken naar porno, nooit naar allerlei dingen die God niet verheerlijken. Repeat after me. Herhaal. Father, give me self-control. Holy Spirit, give me self-control. I need it. It is the fruit of the Holy Spirit. Let not my body control me. I put my body under subjection. In the name of Jesus, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ who liveth in me. And the life I live now, I live in the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. In the name of Jesus, I pray. That's what Paul says in Galatians chapter 2, verse 20. Dat is wat Paulus heeft gezegd in Galatians 2, vers 20. I am crucified. Ik ben gekruisigd. Somebody who is crucified, Iemand die gekruisigd is, your body remains the temple of God dan blijft je lichaam de tempel van de Heer. until that day Tot die dag. when you will consummate it with your own husband or your wife. Wanneer je het gaat doen, zeg maar, met je eigen man of eigen vrouw. Let me repeat. Laat me herhalen. If you kept yourself Als je jezelf behoudt, until the day you are married, tot de dag dat je gaat trouwen, you will receive the crown that is incorruptible. dan zal je die krans krijgen die onvergankelijk is. Are you going for that? Gaat u daarvoor? May the Lord fulfill it. Dat de Heer dat zal voldaan. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. Any other question? Nog een andere vraag? Yes. Pastor, I heard your explanation that you give, but I want to understand this very well. Is it allowed to do intercourse on your couch, on the dining table, on the kitchen table, or only in your bed? I said it actually. Ik heb het gezegd eigenlijk. Yes, I said it that Ik heb gezegd, for God it is undefiled. voor God is dat ook onbevlekt. It's not a problem. Het is geen probleem. No, it's not a problem. Het is geen probleem. But sometimes, like I said, we should not allow our desire to go haywire, Soms moeten wij ons verlangen, zeg maar, wel niet te gek laten so lopen. that we'll be able to control things and do it in order. Zodat we de dingen in orde kunnen doen en controle hebben. But erover. basically, there's nothing there. Maar basis gezien is het niet erg. We did not hear, that's one thing actually. Dat is één ding. We did not hear from the Bible We hebben van de Bijbel niet gehoord, specifiek. But one thing I know Maar één ding weet ik. is that the Bible says Adam knew his wife.
de Bijbel die zegt, Adam die heeft zijn vrouw gekend. That shows that he had to sleep with her. Dat betekent dat hij met haar is gaan slapen. So that could be that for a man Dat betekent dat voor een man, should be up and the woman should be down. You understand? de man moet dan zeg maar boven zijn en de man beneden. The other way around Andersom, is like Eve knew Adam, and it was not like that. op een andere manier, zeg maar, de vrouw boven en de man beneden, zeg maar, is alsof Eva heeft de man gekend. And it's not only that. En het is niet alleen The dat. Bible says also Cain knew his wife. De Bijbel zegt ook dat Kain, die heeft zijn vrouw gekend. Abraham knew his wife. Abraham heeft zijn vrouw gekend. So it is the man who is in control. Dus het is de man die in controle is. And if that man is self-disciplined, En die man, die heeft dan discipline. a lot of things will be in control also. Dan zal heel veel dingen in controle zijn. There is no position, as it were said in the Bible. Er is geen positie, zoals in de Bijbel, dat zegt het God niet. will not take you to hell for that. Maar God zal je niet naar de hel nemen But daarvoor. as long as you do it in a way that He is glorified. Maar als je het maar op een manier doet dat hij verheerlijkt wordt. But if you read that place, Maar als je daar leest, wat we net gelezen hebben. and me, I make sure that I follow that one. En ik volg dat, wat daar staat. Adam knew his wife. De man, Adam heeft zijn vrouw gekend. So that means you are supposed to be up there. Dus jij moet eigenlijk daarboven zijn. Amen. Amen. Any other question? Nog een andere vraag? This is a very deep question I should have treated, but we have children around, and I have this. I will have treated it deeper than this. Yes. Okay. I hear Pastor say that is not something that will make a sin, that will make a sin. I want to ask something because I was asking Sister Marceline, and I believe that Sister Marceline sent you app to ask about it. Which kind of sin are the sin that bring to death, and which kind are the sin that is a sin that can be forgiven, as the word say, the Bible say. I believe Marceline asked Pastor that also. Welke zonde is de zonde die je stuurt naar de dood? En de andere zonde die jou? Waar je vergeving voor krijgt. Ja, Yeah, dat heeft ook een keer zo al gezegd. Ja. Exactly. Ja. Yeah, she was the one who asked that question. Ja. Ja. Then I told you to go to the internet. Ja. Have you found it out? You found it out. Okay, can you tell her? Give her the microphone. To tell her. Ja. Nou, het ging meer om, er is niet specifiek een zonde die jou niet naar de hel laat gaan, maar het is de zonde in wat je blijft volharden. Als je blijft volharden in die zonde, dan brengt het naar jou de hel. If you Maar, keep enduring in that sin, Ja. then you will go to hell. ja, maar als je vergeving vraagt voor die zonde, But if you ask forgiveness for that sin, dan brengt het jou niet naar de hel. Dus het is niet specifiek van, oké, als ik steel, dan ga ik niet naar de hel. Maar als ik iemand vermoord, dan ga ik wel naar de hel. Het was niet specifiek een zonde. Het was meer de zonde in waar je blijft volharden, of de zonde in waar je vergeving voor vraagt. Dus het is niet specifiek iets dat je zegt dat je naar de hel gaat, ja of nee. so it is not a specific thing that you are going to hell, but if you ask for forgiveness for something that you do, then you are forgiven for it. Okay. I buy it. All right. Yes. That you can see in 1 John chapter 5. 1 John hoofdstuk 5, vers 16, daar kan je dat Is de zien. zonde die je niet gepland hebt, die je niet met opzet gedaan hebt. Is a sin that you didn't plan, Ja. so you didn't do it purposely. Die je niet van tevoren hebt voorbereid. You Het didn't is do gewoon zo geweest en daar kan je vergeving voor krijgen van God. so a sin that you didn't do it purposely, you didn't plan to do it, that one you can get forgiveness for it. Can I ask a question? Because you just said it's only a sin that you didn't plan. The one you planned, then you go to hell for it. If you ask for forgiveness,
was the Natuurlijk krijg question. je vergeving, maar als je, Yeah, the one that you, yeah, I understand. dat je niet gepland hebt, dat daar... I treated this very, very expensive. Ik heb het heel erg diep behandeld. And in fact, that day I didn't preach anymore. Op die dag heb ik niet meer gepredikt. And I really released a lot of teaching on it. En ik heb echt, ben er heel diep op ingegaan. But I will just tell you briefly, if there's another question we can handle. But I'll just tell you briefly. Let's quickly look at the 1 John chapter 5 verse 16. 1 John, yes. 1 John, hoofdstuk 5. Yeah. If any man see his brother sin a sin which is not unto death, he shall ask, and he shall give him life for them that sin not unto death. There is a sin unto death. I do not say that he shall pray for it. All unrighteousness is sin, and there is a sin not unto death. We know that whosoever is born of God sinneth not, but he that is begotten of God keepeth himself. Watch there. Keepeth himself, and that wicked one toucheth him not. Amen. Read for them. 1 Johannes 5, vers 16. Als iemand zijn broeder ziet zondigen, een zonde niet tot dood, dan moet hij tot God bidden. En hij zal hem het leven geven, namelijk aan hen die niet zondigen tot de dood. Er is een zonde tot de dood, daarvoor zeg ik niet dat hij moet bidden. Elke ongerechtigheid, bij 17, is zonde. En er is zonde die niet tot de dood leidt. 18. Wij weten dat ieder die uit God geboren is, niet zondigt. Maar wie uit God geboren is, bewaart zichzelf. En de boze heeft geen vat op hem. A couple of things can come in as sin unto death. Een paar dingen kunnen komen als zonde of van de dood. Let me shock you. Laat me u laten schrikken. When you love not your brother, Wanneer je broeder niet van je broeder houdt, it's a sin unto death. dat is een zonde tot de dood. The Bible says De Bijbel die zegt that anyone who loveth not his brother is a murderer. dat niemand die niet van zijn broeder houdt, die is een moordenaar. Does that shock you? Choqueert dat u? 2. The sin unto death De zonde die tot de dood leidt, is when you refuse to accept that Jesus is the incarnate of God. wanneer je niet accepteert dat Jezus tot God behoort. Refusal to accept Jesus Dat jij afweert, zeg maar, om Jezus te accepteren. as the Lord, Als de Heer, as the Savior, als de redder, and as God, the incarnate Son of God. als God zelf. That is sin unto death. Dat is zonde tot de dood. Nothing, and I repeat, En ik herhaal, no prayer will save you and take you out of it. geen gebed zal jou helpen om Let's eruit read te it komen. again. Let's go back again. Laten we weer gaan lezen. If any man see his brother sin a sin which is not unto death, what is sin not unto death? You committed adultery. Wat is zonde tot de dood? Dan heb jij overspel We can come gepleegd. together and trust God, and God will forgive you. Je You are kan- on your way back again to the way of the cross. Je komt dan samen en dan ga je daarvoor bidden. En dan ben je weer op de goede pad. That is not a sin unto death. Dat is geen zonde tot de dood. But it could be unto death when you do not confess it or you die in it. Maar het kan tot de dood leiden wanneer je het niet opbiecht en je gaat dood daarin. That's why when we see some of people when they cross the line, we bring them here. We say, "This sister committed adultery. This brother committed adultery. Can you not pray for them that God will restore them?" We will say, "Okay, my brother, don't teach anymore. Don't be an usher, but we will keep praying for you." That is sin. That is not unto death. Dat is zonde dat niet tot de dood leidt. Dus als iemand zeg maar overspel pleegt of een hoederij is gegaan, dan kan die gewoon hier komen en dan vraagt pastor zeg maar van bid voor hun. Dat is dus een zonde die niet tot dood leidt. Alright, let's see in verse 16. If any man see his brother sin a sin, which is not unto death, he shall ask. And he shall give him life for them that sin not unto death. That means we see you fighting, we see you stealing, we see you committing one thing or the other that is wrong. It's still not unto death. You can be forgiven. We can come together to support you.
We kunnen je zien stelen, we kunnen je allerlei dingen zien doen. Dat is nog steeds geen zonde tot de dood, want we kunnen nog steeds jou supporten, steunen in het bidden. But the sin that you will sin that there's no forgiveness is when you blaspheme. Maar de zonde waar er geen vergeven voor is, wanneer jij bespottelijk gaat maken. If you take that which belongs to the Holy Spirit Als je dat pakt wat behoort tot de Heilige Geest. and give it back to Satan as an honor to Satan. En geef het terug aan Satan als een soort eer. Like what I was telling you people yesterday, people saying that the power of the Holy Spirit is now, that people now call it hypnotism. Zoals mensen zeggen, dus ze zien dat de Heilige Geest bezig is, maar ze noemen het hypnotisme. Better keep your mouth. Beter blijf stil. If you don't understand it, Als je het niet begrijpt. and the Holy Spirit does not minister to you to make you feel that no, this is not God. En de Heilige Geest die zegt niks tegen jou dat het voelt van dit is niet van God. When you take that thing that is from, listen, Holy Spirit is the third in the Trinity and he is easily wounded. Heilige Geest is de derde in de eenheid en het is makkelijk, het is heel gevoelig. The sin against the Father shall be forgiven. De zonde tegen de Vader die zal The vergeven sin worden. against the Son of Man shall be forgiven. De zonde tegen de Zoon But the zal sin vergeven against the worden. Holy Spirit shall not be forgiven. No, not even in this present world, neither in the world to come. Jesus said it. De zonde tegen de Heilige Geest die zal niet vergeven worden. Look at this further. Kijk naar deze. There is a sin unto death. I do not say that he shall pray for it. Er is een zonde tot de dood. Daarvoor zeg ik niet dat hij daarvoor kan bidden. These are the people Deze zijn de mensen who have gone into apostasy, die in de apostasie zijn. afvalligheid. Die zijn backslide, die zijn afvallig. Ja. Afvalligheid. Ja. This is the sin. Clap for me now. Why are you not clapping? This sin is sin of apostasy. Deze zonde is de zonde van afvalligheid. When people who were Christians, Wanneer mensen die christen they waren, knew the Bible, zij kenden de Bijbel. and now they are preaching something else, that Jesus is no longer God. En nu prediken ze iets anders, dat Jezus geen God is. That is sin unto death. Oh, dat is een zonde tot de dood. And no prayer will set that person free En geen enkele gebed zal die persoon redden. until he comes out clean. Totdat hij eruit helemaal schoon komt. So what am I saying? Dus wat zeg ik? Sin unto death Zonde tot de dood is when you don't love your brother. is wanneer je niet van je broeder houdt. When you do not recognize Jesus as the Son of God. Wanneer je Jezus niet herkent als de Zoon van God. When you blaspheme the Holy Spirit. Wanneer je de Heilige Geest bespottelijk maakt. Every other sin can be forgiven. Elke andere zonde kan vergeven But worden. this particular sin cannot be forgiven. Maar deze zonde die kan niet vergeven In worden. fact, that is why the Antichrist is coming, because he is going to say, Daarom komt de antichristus, want die gaat you zeggen, don't need a savior. je hebt geen redder nodig. Somebody sent me an innocent app. Iemand heeft me een heel onschuldige app Do you gestuurd. see what Satan is doing? Kijk maar wat Satan doet. He's my cousin Is mijn neef in Nigeria. in Nigeria. Somebody saying that he saw somebody, a woman, and he helped that woman. Hij zag een vrouw en die heeft die vrouw geholpen. This person was doing this, he helped this person. Deze persoon die deed dit en die heeft die They persoon keep saying geholpen. what so and so and so. And in the end they said we should be good. En dit blijft iets zeggen en dan zeggen van wij moeten goed zijn. When you read it, you will run with it. Wanneer je dat leest, dan ga je ermee rennen, zeg maar. You are not smart. Did you get that? That time? Okay. It's saying that we should love one another. Het zegt dat we van elkaar moeten houden. We should help one another. We moeten elkaar helpen. It is good to give. Het is goed om te geven. That a selfish person will help one another. Dat een zelfzuchtige persoon iemand anders helpt. And at the end of it, En aan het einde daarvan, they put hashtag, dan hebben ze that sign of de hashtag teken the gezet. bounce sign, something like that, and they put humanity. En ze hebben gezet menselijk. When you read that, Wanneer je dat leest, you will say, I want to be somebody to help people. God wants us to help people, no problem. God wil dat we mensen helpen, dat is geen probleem. But that doctrine is from hell. Maar die lering, dat is van de hel. That is the doctrine that makes humanity Dat is de lering die de mens maakt. everything.
die de menselijkheid alles maakt, you don't need God. dan heb je geen God nodig. You can do it yourself. Dan kan je het zelf op jezelf You can doen. be your God. Je kan je eigen God You zijn. can be morally okay. Dan kan je gewoon zijn, zelf. You don't need Jesus. Dan heb je Jezus niet nodig. Just love one another. Gewoon van elkaar houden. That is the doctrine that the Antichrist will propitiate. That's what he will bring. Dat is de doctrine, de lering die de antichrist zal brengen. That's why his number is 666. Daarom is zijn nummer 666. The number 6 is the number of man. De nummer 6 is de nummer van man. Man was created on the 6th day. De man was gemaakt op de 6e dag. And to make it the same triune God, that is God the Father, the Son, and the Holy, that is 3 in 1. So 3, 6 makes it like Father, man, you are Father, man, you are Son, man, you are Holy Spirit. So the Antichrist is coming in that gospel. Dus die antichrist die komt in die gospel, zeg maar. En die 666 die vormt ook 3. Die zegt man God, man Zoon en man Heilige Geest. That is what all these people you know. That's why you see them go to India. Daarom zie je dat ze naar India gaan. They go touch those children. Ze gaan die kinderen aanraken. Talking about Hollywood people We now. praten nu over de Hollywood All the mensen. rich people now. Al die rijke mensen. Bill Gates. Bill Gates, They will say, what? die zeggen wat? I give my money to this society. Ik geef mijn geld tot deze I give stichting. my money to this offering. Ik geef het geld tot deze I give my money huis. for people with tuberculosis. Ik geef mijn geld aan mensen met een bepaalde And it ziekte. looks good. En het lijkt goed. People, Mensen, they turn to God. ze kijken naar They God. say, what you cannot do, I am doing it. Ze zeggen van wat u niet kunt doen, ik doe het. If you're a good God, Als je een goede God why bent, are these children suffering? waarom lijden deze kinderen dan? And the money which they get from the kingdom of darkness, En het geld dat ze krijgen van het koninkrijk van de they duisternis, spread it all over to the people. dan geven ze het overal, verspreiden het over bij de mensen. More sickness, Meer ziekte, more infirmity, meer ziekte, more rebellion, meer rebellie, more natural disaster. meer natuurlijke Listen verwoesting. to me, when you get money from Marie, Als je geld krijgt van de zeegeest, you must a day er komt een dag. spend so and so amount of money. Als je dat geld gaat gebruiken, If you don't do it, als je het niet doet, you lose it. dan zal je het gewoon So for kwijtraken. them like that, they must have to give out. Dus voor hun moeten ze het They uitgeven. may not use that money to buy this or buy that. Ze gebruiken het niet om dit en dat te You don't kopen. know Satan. Je kent Satan niet. It's very bad. Die is zo slecht. He gives you €1, he will take €10 from you. Hij geeft je 1 euro, maar hij pakt 10 euro terug. Those money they give. Die geld dat ze geven. I'm sure if any millionaire comes here now Als er miljonair hier komt and start throwing money, en geld gaat gooien. before I will say in Jesus' name, you're already running on money. Voordat ik zeg in Jezus' naam, ben je Yeah. al aan het rollen om te Even in the pakken. church, Zelfs in de if kerk. he comes now and you see there $100 flying, Als je nu komt en je ziet al zoveel $100 in de lucht. many of you will drop the Bible and be running from it. Velen van jullie die zullen de Bijbel laten staan en dan pakken. You say God has answered your prayer. Dan zeg je, God heeft uw gebed beantwoord. God brought a millionaire today. God die heeft miljonair vandaag gebracht. That money is cursed. Dat geld is een vloek. That's why you see many people die of cancer. Daarom zie je dat zoveel mensen doodgaan After van having kanker. that money, Nadat ze dat geld hebben you gekregen. have nightmares. Dan heb je nachtmerrie. You have involved yourself in the kingdom of darkness. Then You have cannot you- come out of it anymore. Dan heb je jezelf betrokken in het koninkrijk van Be de duisternis en je careful kan the er niet money uitkomen. you receive from people. Wees voorzichtig van het geld dat je ontvangt van mensen. This world belongs to Satan, Deze wereld hoort tot Satan. and we must be very careful. En we moeten heel erg voorzichtig zijn. We must be very careful. Wij moeten voorzichtig zijn. 4 days ago, I was reading from Times Magazine. 4 dagen terug was ik aan het lezen in de Time tijdschrift. A girl of 15 years Een meisje van 15 jaar in California in Californië. is now a police. Okay, even police are not doing much about it. Zelfs politie die doet er niet veel They over. say, well, it can happen. Ze zeggen van ja, het kan gebeuren. There's no law to jail her. Er is geen wet die haar in de It gevangenis kan is just zetten. prank. Dat She's is- just playing. Oh, ze doet alleen maar gewoon een Teenager. grapje. Het is gewoon een teenager. You know what this girl did? Weet je wat dat meisje heeft The gedaan? grandfather died, De grootvader is dood gegaan. and they burnt him. Ze hebben hem verbrand. You know, this Ja, cremation, ze voor crematie. and they put him in urn, En ze hebben het gezet in zo'n... where they put their dead body in the What do you call it? urn. They put it there, Je zet het daar.
So this girl went and took that ashes of the father. Dus the dat meisje grandfather. die ging dat as dus eruit halen. That means the body, everything is burnt and became Ja, alles ashes. is gewoon verbrand, zeg maar, en het wordt daar zo in een potje gezet. She used it to make a sugar cookie. Ze heeft het gebruikt om koekjes te maken. If you want, I will forward the text for you. You will read it. He used it to make a sugar cookie. En ze heeft er koekjes van gemaakt. And gave it to not less than 15 of his friends in the school. En heeft het gegeven aan 15 van zijn vrienden op You school. see, that is why you need to train your children. Daarom moet je je kinderen echt leren. Many of you don't know how to train your children not to eat, and all these children with long throats. En vele van jullie die kunnen jullie kinderen niet opvoeden om te zeggen van dat ze niet zoveel moeten eten. School is a place of winning souls now for Satan. Een school is een plek nou om zielen te winnen voor Satan. Many of these children you see in the school, they are not innocent anymore. They are not innocent anymore. Vele van deze kinderen dat je op school ziet, die zijn niet onschuldig meer. You can practice witchcraft just like this from internet, download internet, online. Within few seconds, you say what they say there, you do what they do, they may tell you, repeat after me, do this and take your blood, put it together, suck it. Before you know it, you have been initiated into witchcraft. Hekserij is daar gewoon, je kan zo op het internet gaan en je wordt gewoon geïnitieerd. So one of them ate it. Dus een van hun die heeft het gegeten. He said, did you put he said, well, it tastes good, but did you put sand? Ze zei van, eentje die zei van, ja, het smaakt wel, maar ja, heb je zand erin gedaan of zo? He said, no, it is my grandfather's Die zei, nee, dat is You van are de making as my van mijn grandfather. dode opa. Too loud. Te laat. En nou, It's gone, it's gone. 15 people. 15 It may mensen. look like a prank. Het ziet eruit alsof het een grapje is. It may look like it is a joke. Het is misschien een grapje, zo She denkt ze. might even think it's a joke. Ze denkt zelf dat het een When you grapje is. eat dead body, you think you are normal anymore. Als je die dode lichaam eet, denk je dat je nog meer normaal bent? Do you think that it's just a question of okay, that can gebeuren? Het is gewoon zo van mensen kunnen zeggen van ja, dat kan gebeuren. You have not eaten an old man's body flesh, Je hebt gewoon vlees gegeten van een oude man. so you need deliverance. Dus je hebt bevrijding You nodig. need prayer. Dus je hebt gebed No nodig. matter what it is, Maakt niet uit wat het something is. must happen in your body that will not be the same. Iets zal gebeuren daar in je lichaam die niet meer You hetzelfde will is. start hearing voices, you start seeing people in the dream. You start, how can you eat cookie with flesh and bone, everything, and you swallow it and you become normal? It's not going to be normal. Het is gewoon niet normaal. Je kan gewoon niet normaal zijn als je gewoon koekjes gaat eten met er gewoon botten erin en alles van een dode lichaam. Pray Bidden. before you go out. Bid voordat je uitgaat. Pray Bid before you eat. voordat je eet. If you're a Christian and you pray the way, listen to me, when I pray, I end with Holy Ghost fire. Wanneer ik bid, zeg maar, ik eindig met Heilige Geest vuur. And I'm not doing it, say I'm doing it because it's in my house. I do it even in the restaurant. Ik doe het zelf ook in een restaurant, dus niet alleen maar in mijn huis. When you say Holy Ghost fire, Wanneer je zegt Heilige Geest vuur, every rubbish is gone. elke viezigheid, elke gekheid is weg. Even God, that's the way you take that thing, it will drop. Dat is iets wat je kan het pakken, maar het valt van That's je. the way you take that thing, you even feel it. Say, no. Er is een manier hoe je dat ding pakt en dan voel je van That sometimes people give me something, I bring it to my family, I look at it and say, no, Soms geeft iemand iets aan mij en dan kijk ik daarnaar en denk ik drop that thing. nee, gooi dat ding weg. What am I saying? Wat zeg ik? We are in the continent, or rather in the world where Satan is really operating. We zijn nu in de plek waar Satan echt bezig is. So be careful. Dus wees voorzichtig. It's easy to become a wizard, a witch now. Het is makkelijk om een heks te zijn. So keep praying and lay your hand Dus blijf bidden en leg uw hand upon your children. op je kinderen. Exercise authority Je moet die autoriteit gebruiken. by the grace of God. Door de genade van de Heer. We will prevail and we will overcome. Wij zullen onszelf behouden en wij zullen winnen. Amen. Amen. Our brothers have good morning. Goedemiddag. Yeah. Figures there. You will say Miag is good. Aha. You are coming from Germany. Let's go into Germany.
Je hebt ook van Or is it Duitsland. not? Did I make any mistake? Did I speak it well? Eh? Okay, how do you say it? I will say, figures there. Figures there. How are you? Figures is there. Yeah, have figures there. Then you will say, Mia gets good. What? Mia gets good. Guten Abend. Guten Tag. Just to add, Yes. because the question that they asked, Yeah. if they want to go back to your teaching, it's on the 19th of February 2007. Write it down, 19th. 19 februari 2017 is op YouTube. Ja, 19 februari 2017. Dat is op YouTube die vraag dat gesteld werd. What is the name of it? So that if they log in, I mean, they. It's question and answer. Do you see Usha on the cover? Okay, Is, Usha is there. Het is question and answers, vraag en antwoord. En je ziet dan Usha's gezicht, zeg maar. Alright. Any other question? Yes, sister. Normally, a day like sometimes I give a day for question and answer, and I think it's falling like today. Welke broeder moeten wij liefde hebben? Broeder in Christus, of broeder in jouw eigen bloed, of broeder buiten gaan. Welke broeder moeten wij lief hebben? That's a good question. It is important for us to know brother is a brother. Het is belangrijk voor ons om te weten dat een broeder is een broeder. Let me see. Let's quickly look at 1 Corinthians chapter 3. Laten we gaan naar 1 Corinthians, hoofdstuk 3. Yes. Reading from verses 9 to 10. We gaan lezen van vers 9 Sorry, tot 1 John. 1 John chapter 3, 9 and 10. 1 Johannes 3. Whosoever is born of God does not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin because he is born of God. In this the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. 1 Johannes 3, vers 9 en 10. Ieder die uit God geboren is, doet de zonde niet, want zijn zaad blijft in hem. En hij kan niet zondigen, omdat hij uit God geboren is. Hieraan zijn de kinderen van God en de kinderen van de duivel te herkennen. Ieder die de rechtvaardigheid niet doet, is niet uit God. Evenmin als hij die zijn broeder niet lief heeft. Verse 11, for this is the message that you heard from the beginning, that we should love one another, not as Cain, who was that wicked one, and slew his brother. And wherefore slew him? Because his own works were evil, and his brother's righteous. Marvel not, my brethren, if the world hates you. Okay, in verse 14. We know that we have passed from death because we love the brethren. He that loveth not his brother abideth in death. Do you see that? Abideth in death. Die blijft in de dood. That's why I told you that the Bible says that what can make one of the sin Daarom zei ik dat de Bijbel zegt dat een van de zonden that leadeth to death die naar de dood leidt, is when you do not love your brother. is wanneer je je broeder niet lief hebt. Let me read it again. Laten we het nog een keer lezen. Verse 14. We know that we have passed from death. Look at that. There is death hanging all along there. Why? Because we are living in animosity. We are living in anger, in hatred. In fact, I'm going to find time the next, maybe November, I'm going to use November to preach about love. To preach about loving one another and unity in this church. From November, or the whole of November. Het kan zijn dat ik dus in november ga prediken over de liefde. We know that we have passed from death unto life. Because, why? We love who? Broeders, oh broeders. We love who? Broeders. Read it again. Why did we pass from death to life? Because of what? Because we love the brethren. Omdat wij van de broederen houden. It's not even because we love God. That one is important. But here it says, because we love one another. Omdat wij de broeders lief hebben. And it says, he that loveth not his brother abideth in death. Wie zijn broeder niet lief heeft, blijft in de dood. So who is a murderer?
Dus wie is een moordenaar? Is somebody whose heart is full of hate. Is iemand die vol van haat zit. Is somebody who cannot forgive. Is iemand die niet kan vergeven. And because you are living in hatred, En vanwege dat je zo in haat leeft, so you cannot truly be forgiven. dan kan je niet echt vergeven worden. You are abiding in a state of a murderous state or having a nature of murder. Dan blijf je daar in de staat van een moordenaar. He says that loveth not his brother abideth in death. Wie zijn broeder niet lief heeft, blijft in de dood. Alright. He Okay. says now, Dan zegt hij, is it your blood brother? is het jouw bloedbroeder? Is it your brethren? Is het jouw broeders? Is it somebody out there? Is het iemand daarbuiten? The bottom line is this. Het punt is dit. There is no choose and pick of your cherry. Je kan niet keuze maken. Yes. There's nothing that says you just don't need to love anybody but your own brothers and sisters in the church. Het wordt niet gezegd dat je alleen maar van je eigen broeders moet houden en niet van anderen. Jesus says that when we love one another, Jezus die zegt, wanneer wij van elkaar houden, then they will know that we are indeed his disciples. dan weet hij zeker dat wij zijn discipelen zijn. And because we are going to be called the children of God, we need to love everyone. En omdat wij genoemd worden de kinderen van de Heer, dan moeten wij van elkaar houden. One of the things that I pray that God give me love for people. Een van de dingen dat ik bid tot God is dat God die liefde geeft. Many voor Christians mensen. will not go to heaven because of lack of love. Vele mensen die gaan niet naar de hemel vanwege dat ze die liefde niet hebben. And they will be surprised that they will be stopped at the gate of heaven. Zij zullen verrast zijn dat ze gestopt worden bij die hek van de hemel. You love everybody. Je houdt van iedereen. When you love everybody, you can never ever have bitterness. Wanneer je van iedereen houdt, kan je nooit en te nimmer bitterheid When you hebben. love everybody, you can easily forgive. Wanneer je van mensen houdt, dan kan je makkelijk So vergeven. you see that forgiveness is very important, and you cannot forgive until you love somebody. Dus dat zie je, vergeving is zo belangrijk. En je kan niet vergeven totdat je van iemand houdt. God is love. God is liefde. That's what the Bible says. Dat is wat de Bijbel And zegt. if we are from God, En als wij van God zijn, we must love as He loves. dan moeten wij van elkaar houden zoals Hij houdt. I can tell you right now, Ik kan u nu vertellen, there are people who don't love God, er zijn mensen die niet van God and houden. yet they enjoy the sun, they enjoy the moon. En toch genieten ze van de maan en de zon. When it rains in their farm. Wanneer het regent, regent het op hun boerderij. Sometimes there is an accident, they are protected, their children are protected. Soms is er een ongeluk, dan zijn hun kinderen beschermd. That is the nature of God. Dat is de natuur van God. We need to love everyone. Wij moeten van iedereen But houden. then, Maar toch, dan, if I see you look at him again, I will come where you are, I will give this microphone and I will slap you. Behave yourself. You focus. You understand me? No smiling and joking. You're in the presence of God. I love you. I keep watching you more than 5 times. You have been using your eye to be acting like children. God is love. God is liefde. It is that love Het is dat liefde that is seen in you that qualifies you to be the little Jesus. dat daar in je is en dat jou kwalificeert om die kleine Jezus te zijn. But then, Maar toch dan, we need to balance it up. wij moeten het in balans zetten. Because Jesus says that if your eye Want Jezus zei, als je oog, will make you to fall, die laat jou vallen, cut it off. dan haal het we eruit. If your feet will make you to fall, Als je voet jou laat vallen, cut it off. hak het af. You can go to heaven with one foot. Je kan met 1 voet naar de hemel gaan. What is he saying? Wat zegt hij dan? If your brother, the same whom you love, Als die broeder, dezelfde van wie je wants houdt, to make you fall, die wil jou laten cut it vallen, off. hak het af. The life of a Christian is not a life of stupidity. Het leven van een christen is geen leven van gekheid. Be wise as serpent. Je moet wijs zijn zoals een slang. You say, I love you, my brother. Je zegt van, ik hou van je, mijn broeder. I know your brother is a gay. En je broeder is een homo.
and you take your son and give him to be driving him to school. En je geeft hem je zoon om te brengen naar school. You know that this person is a pedophile. Je weet dat deze persoon een pedofiel is. You say, help me take care of my children. Je zegt van help mij om voor mijn kind te zorgen. I love you. Ik hou van je. That's stupidity. Dat is stomheid, dwaas. You know, your mother is a witch. Je weet dat je moeder een heks is. And it's a pronounced one. En het is eentje het is zo, die is steeds bekend. And you go to visit her, you're not prepared. En je gaat haar bezoeken en je bent niet voorbereid. You say, I love my mother. Je zegt, oh ik hou van mijn moeder. You don't know the power of witchcraft. Je weet de kracht van die hekserij niet. They are not kidding. Ze doen geen grapje. They have no love. Ze hebben geen liefde. Oh yes, you love her soul. Oh ja, je houdt van haar ziel. But you stop there. Maar je stopt tot daar. Protect your children from her. Bescherm je kinderen van haar. Protect everything you have with fire prayer. Bescherm alles wat je hebt met vurig gebed. Suffer not a witch to live. Suffer not. Don't allow a witch to live. Laat een heks niet leven. Jesus was talking to, I think it's the church in Thyatira, or one of the churches there. Jezus was aan het praten met een kerk. In chapter 2, I think from verse 18, he's saying, you permitted that woman, Je hebt die vrouw toegestaan. Jezebel. In that church. Je hebt haar toegestaan in de kerk. And you call her a prophetess. En je hebt haar een profeet genoemd. And she's sleeping with my people. En ze slaapt met mijn mensen. And give them food, sacrifice to idols. En ze geeft een voedsel. I will kill you, Jesus was saying. Jezus die zei, ik zal je doden. And I even make your children to be sick and put them to bed. En ik zal je kinderen ziek maken en er tot bed blijven. I love my sister. Oh, ik hou van mijn zus. Prophet Aukonko. Prophetess Aukonko. That's her name. The Bible says we should love one another. Je zegt van, we moeten van elkaar houden. She is a prophetess of Satan. Zij is een profeet van Satan. And Jesus says, en Jezus die zegt, cast that woman out. Je moet die vrouw gewoon uitdrijven. Me, ik Jesus, I will kill her. Jezus, ik zal haar vermoorden. So be careful. Dus wees voorzichtig. If you love one another, als je van elkaar houdt, you are making heaven. Dan ga je naar de hemel. If you don't love anybody, als je van niemand houdt, abide in death. Dan blijf je in dood. Let's go back again. Laten we weer teruggaan. For we know that we have passed from death unto life. Praise the Lord. Because we love the brethren, he that loveth not his brother abideth in death. So what is that? Dus wat betekent dat je in de dood blijft? You are in the bedroom. Je bent in je kamer, slaapkamer. You are in death. Dan ben je in de dood. What is abiding? Abiding is like you remain. Dat betekent blijven. You say, I'm going to Albert Heijn. You are there. You are abiding in death. Je gaat naar Albert Heijn, dan ben je daar in de dood. You say, I'm going to shower. Je zegt, ik ga douchen. You are showering with death. Je bent aan het douchen in de dood. You say, I'm coming to church. Je zegt, ik kom naar de kerk. You are coming with death. Dan kom je met de dood. No one can set you loose from it. Niemand kan je daarvan losmaken. That's what the Bible where we read in 1 John chapter 5 says. Dat is wat we hebben gelezen in 1 Johannes 5. Until you begin to love. Totdat jij begint te houden. Do you know why Satan is Satan? Weet je waarom Satan Satan is? He has no love. Hij heeft geen liefde. Once Satan has love, eenmaal dat Satan liefde then we can say Jesus. Dan kunnen we zeggen Jezus. Goodbye. Dag. He has no love. Satan heeft geen liefde. And anyone who has no love. En iemand die geen liefde heeft, belongs to Satan. Die hoort tot Satan. That's why the Bible also says it here. Daarom zegt de Bijbel hier. In verse 10. In vers 10. In this the children of God are manifest. What is that? Hierin zijn de kinderen van God herkend. And the children of the devil. So there are two different children here now. Dus er zijn twee soorten kinderen hier nu. There cannot be this one. You are not this, you are not that. You have to be one. Je moet eentje zijn. He says, and the children of the devil, whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. So, if you don't do righteousness, als je dus niet de rechtvaardigheid doet, you are not of God. Dan ben je niet van God. You say, well, I do righteousness. Dan zeg je, ja, ik ben in rechtvaardigheid. I don't lie.
Ik lieg niet. I don't smoke. Ik rook niet. I don't deceive. Ik doe niet I don't bedriegen. do this, I don't do that. Ik doe dit en dat But niet. I don't love my sister. Maar ik hou niet van mijn zus. So you are the same as those who are unrighteous. Dus je bent dan dezelfde van degenen die niet rechtvaardig zijn. How do you love them? Hoe hou je van hun? Let me tell you, Laat me u vertellen. you cannot do it. Je kan het niet doen. I repeat, Ik herhaal. it is not wired in your flesh. Het is niet daar in jouw vlees. The DNA you have can never make you love your enemy. De DNA dat je hebt, die kan je nooit laten houden van jouw vijand. That's why in the Old Testament they say an eye for an eye. Daarom in het Oude Testament zeggen oog voor oog. The Bible, the law of Moses said, hate your enemies and love them that love you. De liefde wat Mozes heeft aangehaald. But because Jesus came and turned it the other way around, Dat Jezus is gekomen en die heeft het helemaal veranderd. that's why I'm telling you, you think we are in the time of grace, grace, grace. You think grace is not even easy. We denken van die zijn in de tijd van genade. Genade is niet eens Because to makkelijk. him much is given, much is required. Want degene die meer gegeven is, er wordt meer van gevraagd. Jesus says, if somebody slap you this side, turn it that way around. Jezus zegt, als iemand je van deze kant slaat, dan moet je dat omkeren. Die How andere many kant. can handle that? Hoeveel kunnen dat aan? It will take you every self-control to handle that. Het neemt alle zelfbeheersing van jou om dat aan te How kunnen. many can pray for somebody who put you in prison? Hoeveel kan bidden voor iemand die jou in de gevangenis heeft How many gezet? can pray for a man that shot your father? Hoeveel kan bidden voor een man die jouw vader in de gevangenis heeft gezet? It will take grace. Het neemt heel veel genade. So for you to love your brother, Dus voor u om van uw broeder te for me to houden, love your, my brother also, voor mij ook om van een broeder te and that houden. is one of the things I always pray. En dat is een van de dingen waarvoor ik altijd bid. I always pray Ik bid altijd that God, I need the fruit of the Holy Spirit. dat ik de vrucht van de Heilige Geest nodig heb. Love, Liefde, joy, vreugde, peace, vrede. long suffering, Dat is volharden, gentleness. goedheid. What? Gentleness, Goedheid? goodness. You are causing a confusion. Because it is goodness different from gentleness. Yes. Then, not brotherly kindness, you don't have brotherly kindness there. Then you have faith. Dan heb je geloof. Then you have meekness. Dan heb je zachtmoedigheid. Then you have temperance. Dan heb je zelfbeheersing. You cannot choose and pick. Je kan niet kiezen. They are one. Ze zijn één. So when you have that love Dus wanneer je die liefde hebt and say, give me the love of the Holy Spirit, en je zegt, geef me de liefde van de Heilige you are Geest, no longer the one who is struggling with it. dan ben jij niet meer degene die daar strijd mee hebt. Are you hearing me? Hoort u mij? You can easily love everybody. Je kan makkelijk van iedereen houden. But if you think that you can do it on your own, it's not going to work. Maar je denkt dat je het op jezelf kan doen, maar dat werkt niet. Repeat after me. Herhaal. Oh Lord God, thank you for this question today. Take away right now every weight of hatred abiding in me, every circle, every cloud of death hanging all over me because of hatred. Disappear! Disappear! Go! Light of God! Shine around me! The blood of Jesus! Cleanse me from this evil! Give me the grace to love like Jesus! Amen. That's why I say pray. Daarom zeg ik bid. That you will be more spiritual than human. Dat je meer geestelijk bent dan menselijk. A human being cannot love this kind of love. Een mens kan niet zulks liefde hebben. It is called the agape. Dat wordt genaamd de agape. It is the love that comes from God. Het is de liefde die komt van God af. It's not love that is... Listen, no natural person can have agape love. Geen natuurlijk mens kan die agape liefde hebben. You can have the one that is called eros. Je kan degene hebben die wordt genaamd eros. Which is the lustful, satanic, worldly type of... That's called eros. Dat is een lustige, satanische liefde. Die wordt genaamd eros. E-R-O-S. E-R-O-S. From there you have erotic. Daar komt erotiek van. That's the one they go behind the door. I love you.
the kiss and the touchy, they go into sin and immorality. Dat is degene waar ze dus achter de deur gaan en een kusje geven, ik hou van je en zo. Another love is philos. Een andere liefde, dat is philos. That's where you have Philadelphia. Daar komt dan It's Philadelphia called van. brotherly love. Dat wordt genaamd broederlijke That is the liefde. love you have for your mother, you have for your sister. Dat is de liefde dat je hebt voor je moeder en je zuster. That's the love you have for your wife, you Dat have is for your de husband. liefde dat je voor je man en vrouw hebt. That one is just natural. Dat is gewoon de natuurlijke. You can get it from your mother. Je kan het krijgen van je moeder. You can get it from your Je father. kan het van je vader krijgen. Because it's in the gene. But if you want to get the real one, Maar als je de echte you wil, need to be born again. dan moet je wederom geboren And zijn. the gene of God will be injected onto you. En de genen van God die wordt daar geïnjecteerd. As many as is born again, Zoveel als wederom as many as geboren, receive him, de velen die hem hebben to geaccepteerd, them gave he power. aan hun heeft hij kracht. Power. Kracht. Power. Kracht. It was the power. Power. To become the sons and daughters of God. Om de zonen en de dochters van God te worden. That power Die kracht comes with his attitude and every attributes of God. die komt met elke houding en eigenschappen van God. And you will love everyone. En je zal van iedereen houden. Lift your heart and say, Lord, let me love everyone. Help me. But help me to hate Satan. In Jesus' name. We need that love. Wij hebben die liefde nodig. Remember, that love will keep you away from hypertension. Die liefde die zal zorgen dat je geen hoge bloeddruk I'm hebt. telling you. Ik vertel You know je. why people have hypertension? Weet je waarom mensen die hoge bloeddruk It's hebben? because of revenge, Het is vanwege die wraak. resentment. Die boosheid van binnen. That resentment is that I don't want to see. I don't want to see her. En van, ik wil haar niet zien. Ik wil hem ook niet zien. Sometimes when people hurt me, I want to find something that will make me to see whether I am embittered and am I having hatred. Als mensen mij pijn doen of zo, dan wil ik soms ergens voelen en zien van heb ik haat. And I cannot find it. En ik kan het niet vinden. I go on my knees and say, God, only you could do this. Ik ga op mijn knieën en zeg alleen u kunt het doen. Somebody hurt me so badly last week. Iemand heeft me zoveel pijn gedaan I afgelopen went week. on my knee. Ik ben op mijn knieën All gegaan. I'm just saying, I said, God, Ik zei, oh God, get me out of this. haal me hieruit. Just keep my name. Gewoon I mijn could naam not even behouden. pray, say, God, just deal with this woman. Deal with this person. Do this, do that. I could not. Until today, I cannot find a word. That's when I know I am going to heaven. Daarom weet ik dat ik naar de hemel ga. Ik kon geen woorden vinden om zeg maar die vraag te sturen naar zo'n persoon. Oh, when you get to that stage, Oh, wanneer je op die stage komt, life is easier. dan is leven makkelijker. If you say, I cannot forgive, you are the one killing yourself. Als je zegt, ik kan niet vergeven, jij bent degene zelf die jezelf vermoordt. The person who is talking against you is snoring. Degene die tegen jou praat, die is aan het snurken. And you are the one who is not sleeping and you are not eating. En jij bent de enige die niet slaapt en die niet eet. And that is not the spirit of God. En dat is niet de geest van God. Repeat after me. Herhaal. My heart, I command you in the name of Jesus. Have the mind of Jesus. Father, save me. I must make heaven. Give me the love of Jesus. People. That's why the apostles, all of them went through what they went through. Daarom gingen de apostels door alles waar ze heen gingen. And yet they never prayed wrongly. En nooit hebben ze fout, zeg maar, gebeden. They never said, Holy Ghost fire, come down. Ze hebben nooit gezegd, de Heilige Geest vuur, kom naar beneden. The apostles of the New Testament, Old Testament, they did it. De apostelen van het Nieuwe Testament, die hebben het gedaan. You try it now, even God will not answer. Je probeert het nu, zelf God zal niet beantwoorden. Because the time when Elisha, De tijd van Elia, just the same day, the same few hours, he missed Elijah. hij had Elijah nodig. And he missed him. Elijah has gone. Oh, hij heeft hem gemist. And he's coming with double anointing. En hij komt met dubbele zalving. All those riffraff children, rascal children, they were saying, go up, you boy, go up, go up. Al die kinderen die waren aan het zeggen van, ga naar boven jij, ga naar boven. That's why you need to train your children, grow to mouth. Daarom moet je je kinderen leren van die grote mond. They should not be talking too much, they should not be laughing and they do like all these Dutch children, you see them on their bicycle. They laugh for everything.
Dus daarom moet je je kinderen opvoeden dat ze niet voor alles moeten lachen. That kind of laugh, you can't laugh it in my house. Dat soort Ja. lachen, dat kan je niet lachen in mijn huis. You were laughing at his bald head. Ze waren aan het lachen voor zijn kale hoofd. Elijah turned. Elijah die is gedraaid. Commanded sheep, deer to come and level them. En die heeft gewoon de beren geroepen om hun gewoon te I doden. don't know whether they are 40 or something, I've forgotten about it. The bottom line is that there was that revenge. Er was daar wraak. If you do it now as a prophet of God, Als je het nu doet als een profeet van God, you are going to hell. dan ga je naar de hel. In fact, God will not answer you. God zal je niet If beantwoorden. God even answers you, Als God jezelf gaat you may beantwoorden, not still make heaven because that's the way you have authority, you have power, is it? You have authority. je hebt die autoriteit. That's why I'm very careful what I say. Daarom ben ik heel voorzichtig van wat ik Because it zeg. might happen. Want het kan But gebeuren, you did it with a wrong motive. maar je hebt het met een slechte motivatie You did it gedaan. with a wrong heart. Je hebt het met een slecht hart gedaan. So what do you do? Dus wat doe je dan? You don't need to get hurt. Je moet niet pijn gedaan worden. You will be hurt, no problem. Je zal die pijn voelen. You might cry, no problem. Je zal huilen. But when that hurtness gets into you now fighting and having to revenge and vindict yourself and to fight back, you have crossed the line. Laat die pijn niet zodanig binnenkomen dat je jou de slechte dingen laat doen. Dus je wraak hebben en vechten en dat soort dingen. Only somebody who has the Holy Spirit Alleen iemand die de Heilige Geest heeft, will see those people who are stoning you. die zal die mensen zien die jou stenen. And he, like Stephen says, I see the Son of Man standing Ik zie de Zoon van de man staan. at the right hand Bij de rechterhand of God. van God. When they heard that, Want toen ze dat they hebben said, you are gehoord, still talking? dan zeggen ze, ben je nog steeds aan het And you are praten? still blaspheming? Ben je nog steeds hem bespottelijk aan het Now maken? they rush him with more stone. Dus nu hebben ze hem met nog meer stenen gestenigd. And Paul was there holding the clothes of the people doing that murderous work. En Paulus die stond daar, die hield die kleding vast. So Stephen said, Lord, forgive them. Dus Steven die zei, Heere, vergeef hun. They don't know what they are doing. Ze weten niet wat ze doen. Only the person with the Holy Spirit and love Alleen degene met de Heilige Geest en die liefde, pray that kind of prayer. die kan dat soort gebed bidden. And what happened? En wat gebeurt er? God answered that prayer. God heeft dat gebed beantwoord. In the life of Paul. In het leven van Paulus. What if he had called fire down? Wat als hij die vuur naar beneden heeft Like geroepen? Elijah. Of Elijah. What will happen to Saul? Wat zou er gebeuren met We Saulus? may not have had all these 14, 16, 15 episodes that he wrote today. Dan hadden we misschien niet al die Bijbelversen gekregen vandaag. Only the glory, the grace of God. Alleen die genade van de Heer. Do you read 2 Timothy chapter 4 where Paul said, I have fought a good fight. Ik heb een goed gevecht gevochten. I have finished my course. Ik heb alles beëindigd. I have I finished my course. I have that's we can interpret. He said, I have fought the good fight of faith. Ik heb de goede gevecht gevochten van geloof. I have kept the faith. Ik heb I have finished my course. ik heb het geloof behouden en ik heb het afgemaakt. Henceforth is it not what let me say. Henceforth now is the crown of righteousness which the Lord shall give me on that day, and not to me only, but to as many as love his reappearing. That is what he spoke in that morning. Dat is wat hij heeft gezegd in die ochtend. He charged Timothy. He said, do the work of an evangelist. Doe het werk van een evangelist. My time is up. Mijn tijd is op. He never says, I'm going to pray that Nero, because it was Nero that beheaded him. Nero die heeft hem die hoofd eraf gehaald. When he said, I have kept the faith. Toen hij zei, ik heb het geloof I behouden. have finished my course. Ik heb dat weg I have behandeld. fought a good fight of faith. Ik heb een goed gevecht van geloof He knew gevochten. that they are coming to behead him. Hij wist dat ze hem zouden, die hoofd zouden weghalen. And that was exactly what happened. En dat is precies wat er is And gebeurd. it says that Demas has forsaken me, having loved this present world. Ik heb, de demonen hebben hem No, weg. Demas. Dimas, die heeft mij alleen gelaten. Then he said a couple of things. Dan heeft hij nog meer dingen He gezegd. told somebody to bring in this, and bring his coat, and bring that, because this is a man who's about going. Dat is een man die op weg is om weg te gaan. And truly, En echt, Nero put his head, die heeft zijn hoofd gezet. and they were very good, they used the guillotine in those days. Ze gebruiken van die That kind of sharp knife. een scherpe mes. Only once. Alleen maar 1 keer.
He never prayed anything wrongly. Ze hebben nooit iets verkeerds gebeden. Some tradition says that the head of Paul Sommige mensen zeggen van het hoofd van Paulus. bounced 3 places Die before is op he died. 3 plekken is hij dus gebonden. It is tradition now. Dat Okay? is traditie nu. When you say tradition, Wanneer je zegt it's traditie, talking about what people say that happened, het is wat mensen die hebben gezegd dat het gebeurd like is. history. Zoals geschiedenis. So you may not see it in the Bible, Dus misschien zie je het niet in de but it's not Bijbel. necessarily that it didn't happen. Maar het is niet zo dat het niet is gebeurd. So his head bounced 3 places Dus zijn hoofd is op 3 plekken is hij gaan bonzen. in Rome. In Rome. That place now is still there. Die plek is nog steeds They daar. call it the place of 3 fountains. Have anybody been there? Yeah. 3 fountains. Because according to them, when the head bounced there, Toen het hoofd daar is gebonst, cold water came out. kwam er koud water eruit. It bounced again. En het ging weer bonzen op een andere plek. Loud water, that is lukewarm water Kwam came out. lauw water, die kwam eruit. And the other one, En bij die andere hot water. kwam heet water. That's what he went through. Dat is waar hij doorheen is All gegaan. the apostles went through those things. Al die apostels die gingen door dat soort dingen. And yet they were singing and asking God to forgive them. En toch waren ze aan het zingen en vragen aan God om de mensen te vergeven. Only love can do that. Alleen liefde kan dat doen. May we go for the love of God. Dat wij kunnen doorgaan voor May de God liefde van help us God. to love one another. Dat God ons helpt om van elkaar te To houden. forgive one another. Om elkaar te vergeven. Is there anybody you cannot forgive? Is er iemand dat je niet kan vergeven? Raise up your hand, I pray for you. Hef uw handen op, dan ga ik bidden voor u. Tomorrow might be too late. Morgen kan misschien laat Why zijn. would you want to give your crown away for somebody? Waarom wil je die krans weggeven voor iemand anders? It's enough that this person destroy you. Then do you want him to take you out of God's book of life? Het is genoeg dat deze persoon jou verwoest heeft. He says, abided in death. Hij zegt, je blijft in de dood. You are only playing ping pong with death. Je bent aan het spelen met dood. And nobody can set you out of it. En niemand kan je daaruit halen. That's what the Bible says. That's what I told you in the beginning. Dat is wat de Bijbel zegt. Ik heb je dat in het begin verteld. That these are the sins that you cannot pray for. Dat zijn de zonden dat je niet voor kan bidden. For that person. Voor die persoon. Because the Bible said, abided in death. That abided means is a continuous thing. That is abides Dat in betekent death. blijven in de dood. Say, I will not abide in death. By the grace of God. My mother, my father, anyone that hurt me, I forgive you. Right from the depth of my heart. I will have no hatred anymore. The spirit of hatred, the demon of hatred, I cast you out of my life. In the name of Jesus. I am a woman of God. I'm a man of God. I'm going to heaven. I'm going to be a real Christian. A believer of Jesus. All the spirit of hatred that has been built up in me, in the name of Jesus, come out of my life. Come out of my heart. Come out of my thoughts. Right now, I bury you. You die. You die. You die. In the name of Jesus. Spirit of forgiveness, come upon me. In the name of Jesus. Thank you, Father. Lord, please don't deny me on that day. Because of anyone, whoever that I have said something against them, Lord, help them to forgive me. I don't pray for anyone to hate me to go to hell. No one should use my name to go to hell. Father, I pray for everyone that they will not on that day. You telling them that because of me they are going to hell. Many of them have said a lot of things against me, Father. But you are giving me grace not to hurt anyone. To forgive them. And even if I see them today, I will hug them as usual. I will cry with them as usual. I don't want anyone named to be written against me that I will not go to heaven because of this and because of her or because of him. I have fought so much. I have gone too deep with you. I don't want to go back anymore. There's nothing to go back. I don't want to be in eternity with Satan, Lord. Let there be no cloud of hell. Let there be no cloud of darkness. Let there be no cloud of death. The evil cloud of death. The leprous cloud of death. Hanging around any believer in this ministry. Even extended to other believers.
It may look like it is very innocent to fight. That it is good we are hurt because people have hurt us. We feel we have the privilege. We feel that it is okay that we should be hurt and hate people. Father, today you have opened our eyes. We are not going to hate the people of the world. We will pray for them. They may be Muslims. Father, let us not look down on them, oh God. We cannot be like many of them who kill themselves and with other people. If we hate people, we don't even kill them. We do the same, oh Lord. Many times we have destroyed people with our mouth. We have destroyed people with the things we say. We have crucified people. We have killed people because of the poisonous aspect of our mouth. But today you have made us to understand, he that loveth not his brother is abiding in death. Oh God Almighty, you are not the God of death. The spirit of death will not hang around us. The spirit of death shall not visit my home, shall not visit our home, shall not visit my ministry. We must be different. Release right now, oh God, that love with which you love people. Only you can do that sort of love. It's called the agape love of God. You are the one who can make a sinner to love like you love. You are the one who can make somebody who cannot forgive to love. We might have been hurt by our ex. It could be our ex-husband or ex-wife. It could be a member of our family. We know many of us are going through witchcraft problems because of our members, the members of our home and family. But Father, we pray today, give us love. Give us love. We receive the love of Jesus. We acquire the love of Jesus. We cultivate the love of Jesus. We accept the love of Jesus. We run with the love of Jesus. We clothe ourselves with the love of Jesus. Where is the love of Jesus? Look at us in the name of Jesus. The love of Jesus. Look at us right now. Prepare our soul. Prepare our spirit to love those that hate us. To love those that have despitefully used us. Let there be prayers coming out of our mouth. That curses. We destroy the spirit of curses. We destroy the spirit of rejection. We command right now the spirit of revenge, the spirit of resentment, the spirit of hatred, the spirit of gossip. Oh Lord God, let it come out and destroy. Satan, we don't belong to you. Take your load and get out of our lives. Take your corruption and get out of our lives. Take your pollution and get out of our lives. We are the children of the Most High. We are the children of the Most High. We have the mind of Jesus. We have the power of Jesus. The blood of Jesus is running in our veins. The blood of Jesus is our blood. So you cannot contaminate us with hatred. Today, I forgive everybody in the name of Jesus. Nothing will make me not to cross that place. Nothing will make me not to cross that gate, the poor gate. I want to hear well done, oh God. Help me today that I will not be struggling with bitterness. I will not be struggling with unforgiveness. In the name of Jesus, I command you unforgiveness. Come out and destroy by fire. Lose your hand over me. Lose your power over me. I'm a man of God. I will not accept anger. I will not accept malice. I will not accept wrath. I will not accept unforgiveness and bitterness. Fighting and quarreling, resentment. In the name of Jesus, it's not my portion. It's not my portion. It's not my portion. I will finish well. The love of Jesus come upon my soul. The love of Jesus come upon my life. Right now, let me be an embodiment of love. Let me become an embodiment of love. My heart receive love. Begin to pray. My heart receive love. Tell your heart to bring love right now. You need that love. It will keep you away from curse.
Do you know why some Christians, when they curse them, it happens? When they, okay, go ahead. Weet je waarom als je sommige christenen, als je hun vervloekt, dat het ook gebeurt? Do you know why Christians, when they shoot them with arrows, Wanneer je hun die pijlen stuurt naar hun, poisonous, satanic and witchcraft arrows, dat zijn gewoon van die heksenpijlen. it's because they have no love. Dat betekent dat ze geen liefde hebben. You Daarom, cannot kill somebody. Listen, if you have love in your heart, als je die liefde hebt in jouw hart, and that person en die persoon, is trying to destroy you, die probeert je te verwoesten. no matter what enchantment he's going to do, Maakt niet uit welke bezwering dat hij no matter doet. what incantation he's going to release, Maakt niet uit welke bezwering dat hij no matter uitspreekt. what power voodoo he can call, Maakt niet uit al die kraak van it voodooïsme. will not come near the person with that love of God in your Die heart. komt niet tot die persoon met die liefde van Christus. What is God is love. God is liefde. That settles it. Dat maakt het. So if it's you are love, you are like God. Dus als jij liefde hebt, dan ben je als God. That's why they cannot touch you. Daarom kunnen ze je niet They aanraken. cannot poison you. Zij kunnen je niet vergiftigen. Demons cannot rape you. Demonen kunnen je niet verkrachten. You have love. Je hebt liefde. And that is the love of Christ. En dat is de liefde van Christus. Let it abide in your soul today. Laat het daar blijven in je ziel It vandaag. is not enough to say, my brother, I love you. Het is niet genoeg dat je zegt, mijn broeder, ik hou van je. If you know you love him, Als je weet dat je van hem houdt, please do not reject him. dan moet je hem niet afwijzen. Please do not stab him. Dus ga hem niet stampen. Please do not gossip against him. Dus ga niet roddelen tegen hem. Please don't laugh because of what people say against him. Lach niet vanwege wat mensen That zeggen is tegen the hem. practical aspect of love. Dat is de praktische aspect van liefde. Love your brother. Hou van je broeder. Some of you were raped when you were coming up. Sommigen van jullie die waren verkracht wanneer je There's one less than two of you here now. Zeker 2 van jullie. I want you to pray silently in your Ik wil dat u gewoon in uzelf gaat bidden, in uw hart. I forgive that man. Zeg, ik vergeef die man. Lord, I let it go. Lord, Heer, ik laat het gaan. In Jesus' name. In Jezus' naam. May the Lord be with you. Dat de Heer met u mogen zijn. May the Lord guide you. Dat de Heer u mogen May richten. the Lord protect you. Dat de Heer u mogen beschermen. We will finish well. Dat we goed zullen eindigen. Please, when you go back home, Als je naar huis gaat, continue to ask for this love. blijf vragen voor dit liefde. I mean it. Ik meen het. When you get this love, Als je dit liefde hebt, your blood pressure will be better. dan zal je bloeddruk beter When zijn. you get this love, Wanneer je deze liefde ontvangt, there will be no tumor. dan zal er geen tumor When zijn. you get this love, Wanneer je deze liefde ontvangt, there will be no ulcer. dan zal er geen maagsfeer You will zijn. look younger. Dan zal je er jonger uitzien. You will not have gray hair. Dan zal je geen grijs haar hebben. That's why I'm 60 years, I'm still having gray hair. Daar ben ik nog 60 jaar, ik heb geen grijs haar. I love people. Ik hou van You mensen. have seen it in this ministry. U hebt het gezien in deze bediening. None of you have not noticed it in this ministry. Geen van jullie kunnen zeggen dat jullie het niet hebben gezien in I deze love bediening. people. Ik hou van mensen. And it's not something I'm managing. It has become natural for me because the Holy Spirit has given me abundantly. Say, I receive it abundantly. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it. Keep it. Keep it. Keep it. Put it in your soul. Oh yes, take it out. Take it out. That is the grace of God. Obtain it. In Jesus' name. Why I know go make it younger.